Xavi Simons heeft PSV en de Eredivisie alweer na één seizoen achter zich gelaten om terug te keren bij Paris Saint-Germain, die hem vervolgens weer verhuren aan het Duitse Leipzig. Deze ochtend sprak ik daarover met oud-prof Roycen Drenthe en voornamelijk over het feit waarom hij PSV en de Eredivisie al zo snel achter zich laat. Dat laatste deed Roycen Drenthe namelijk in 2007 zelf ook. Als 20-jarige jongen verliet hij Feyenoord en de Eredivisie al na anderhalf jaar om uit te gaan komen voor het grote Real Madrid. Hey, laten we beginnen. Wat vind je van die keuze die Simons heeft gemaakt om PSV en de Eredivisie na één seizoen alweer de rug toe te keren? Ja, het is natuurlijk een heel mooi adviesje voor die jongen zelf natuurlijk. Uiteindelijk denk ik niet dat het juiste woord is de rug toekeren, of de juiste zin. Ik denk dat het... Wat is wel de juiste zin dan? Ja, ik denk dat de juiste zin is uiteindelijk komen dingen op je pad in de voetballerij. En zeker als je de kwaliteiten beschikt die Xavi Simons beschikt, dan gaan clubs aan je trekken. Dan moet je op een gegeven moment, dan kom je op een gegeven moment voor keuze te staan. Maar ja, niet hij alleen. Hij zal waarschijnlijk de nodige mensen om hem heen hebben die hem daarin het advies geven. Om daarbij de juiste keuze voor hem te maken, wat denk ik, zeg maar, voor hem gaat zorgen zoveel mogelijk kwaliteit te kunnen leveren op het veld. Natuurlijk zal daarin iedereen zijn mening hebben. En de een zal het positief benaderen en de ander zal het negatief benaderen. Gedurende zijn gehele carrière tot nu toe heel veel in het buitenland geweest, ook in de jeugd. En dat soort dingen, denk ik dat voor hem dit niet echt een grote switch gaat zijn, ongeacht, ja, natuurlijk, ontwikkeling blijft natuurlijk altijd een beetje een ghost value, om zo maar even te zeggen. Uitgaande van zijn kwaliteit denk ik dat het, zeg maar, een goede stap is. Zeker om het feit dat, ja, hij staat terug naar PSG, maar hij wordt verhuurd aan Leipzig en ik denk dat dat wel een goede set is vanuit de mensen die hem adviseren binnen zijn partij. Ja, wat je ook net al aangaf, hè, vele mensen hebben dan ook meningen. Vele mensen vragen zich ook af van, ja, is het wel de juiste keuze voor hem? Had hij niet beter nog een jaar kunnen rijpen bij PSV? Wanneer weet je als speler van, dit is gewoon het juiste moment, ik ga ervoor. Ik ga voor deze stap. Ja, ik vind het altijd een beetje heel makkelijk gezegd. Uiteindelijk vind ik het ook zeer zekerlijk makkelijk gezegd van de mensen die eigenlijk geen kaas hebben gevreten van het groene gras wat wij op die velden wekelijks mogen betreden en wat voor druk daarbij komt kijken. Dus dat zijn mensen die vanaf buitenaf of vanuit een computer of vanuit een telefoon bepaalde opmerkingen maken en die denken dat ze het dan allemaal maar weten. We zijn niet allemaal de Ibrahim Afellays die, zeg maar, tot hun 27e, 26e bij PSV blijven en dan, zeg maar, de overstap maken naar een grote. Want uiteindelijk is dat ook maar niet altijd zomaar vanzelfsprekend dat je dan ineens wel genoeg bent ontwikkeld om bij een club als de grote om bij de grote namen te voetballen. Ja, ik ben er daar totaal niet mee eens. Ik sta daar heel anders in. En uiteindelijk, de kansen die op jongens hun pad komen, die zijn meestal ook once of a lifetime. Snap je? Dus ik sta daar heel anders in. Ja, ik vraag het natuurlijk allemaal aan jou, omdat jij ook op jonge leeftijd, je was ook 20, net als Simons op dit moment, na een korte periode in de Eredivisie bij Feyenoord coach voor een grote stap naar het grote Real Madrid. Waarom maakte jij destijds al relatief snel die stap en wat voor reacties kreeg je daar destijds bij? Bij mij, ja, wat mij triggerde rond die tijd, ja, was natuurlijk, er was gewoon heel veel interesse vanuit het buitenland. Wou ik die keuze maken om weg te gaan? Maar ja, ik had in Nederland bekend voor mijn gevoel al heel veel gezien. Nou ja, op dat moment was ik voor mijn gevoel goed genoeg om naar het buitenland te gaan. En dat is wat mij triggerde. Nou ja, dan gaan aspecten spelen zoals clubs die interesse in je hebben. Dan ga je daarover nadenken waar je denkt dat je het meeste affectie mee hebt. Nou ja, en dat was op dat moment met Real. Ja, ook geld? Ik denk dat geld zeker ook een grote rol gaat spelen bij welke speler dan ook. Uiteindelijk wordt dat sowieso ook op de tafel gegooid door de mensen die jou adviseren en de mensen waar jij, zeg maar, jouw nodige zaken mee spreekt. Dus uiteindelijk is dat ook een rol die speelt. Want uiteindelijk ga je niet voor niks doen en dat is zeer zeker iets wat ter sprake komt, ja. Ja, want je ziet en je hoort nu ook wel reacties van mensen bij de transfer van Simons van, ja, dit zal wel weer een Roycen Drenthe of een Zakaria Bakkali verhaal worden. Die te snel naar een grotere club gaan en vervolgens dan niet alles uit hun carrière halen wat erin zit. Wat doen zulke reacties met jou? Wat vind je daarvan? Ja, ik moet zeggen, ik heb nu de leeftijd van 36 en ik ben zelf ook nog steeds actief op de velden en ik geniet elke dag nog lekker gezellig van het voetballeven op amateurgebied. Maar ik kan daar helemaal niet wakker van liggen. Persoonlijk niet. Waarom niet? Uiteindelijk zijn dat niet de mensen die mij voeden. Die mij elke ochtend een broodje in mijn mond doen.
Snap je? Daar moet ik zelf voor zorgen. En uiteindelijk, mocht het zo zijn dat Xavi Simons die kant op gaat, of hoe die mensen dat ook willen noemen, zo be it. Uiteindelijk heeft hij het geleefd en ja, en wordt hij op zijn manier gestuurd. Ja toch, en hij kan het nu leven, ja toch? En dat is een geschenk van God vanuit de hemel, ja toch? Om het feit dat dit is hetgene wat hij mag leven. En dan kunnen we gaan praten over dat het zogenaamde gevalletje mogen zijn zoals mij of een Bakkali. Nou ja, dat moeten die mensen dan maar zeggen. Maar uiteindelijk zal ik zeggen, Xavi, jij hoeft je daar helemaal niet druk om te maken, want jij kent je kwaliteiten. En wat er ook mag gebeuren gedurende de 10 en 20 jaar, ja toch? Dat is het lot, ja toch? Dat is het leven, dat hoort erbij, we vallen en opstaan en maakt niet uit hoe. Uiteindelijk zullen we daar altijd sterker uitkomen. Ja, Royston, ik bedank jou enorm voor deze reactie, man. Top. Ja, man, geen dank, man. Dankjewel. Ja, wat vinden jullie eigenlijk? Is Xavi Simons te snel vertrokken bij PSV? Of is de overstap naar Leipzig juist goed voor zijn carrière? Laat het ons in elk geval weten in de comments.